how could we use this new technology to improve people's lives? Could we provide better healthcare at home? Could we do driverless cars? Could we sense air quality more effectively? Then we didn't just do it to people, we also did it with them. Welkom bij Telefacts. Zelfrijdende auto's, smart cities, operaties van op afstand en geschiedenislessen met een VR-bril op de neus alsof je zelf staat te vechten tussen de Romeinen. Dat gaan we allemaal heel normaal vinden vanaf het moment dat 5G deel uitmaakt van ons leven. Want volgens deskundigen zal die technologie onze levens ingrijpend veranderen. Met 5G kun je immense hoeveelheden data tegelijk downloaden en dat aan ongekende snelheden. Dat schept natuurlijk nieuwe mogelijkheden, maar het brengt ook nieuwe gevaren met zich mee. Veel mensen zijn bezorgd over hun gezondheid en het is ook de vraag wat criminelen daarmee gaan doen. Welkom in de futuristische wereld van 5G. 5G staat voor een supersnel mobiel internet. Dankzij deze technologie zijn tal van nieuwe toepassingen mogelijk. Daardoor zullen we in enkele seconden films kunnen downloaden en streamen in 4K, dat is een ultrahoge beeldresolutie, of online vergaderen in high definition, zelfrijdende auto's via sensoren en camera's laten communiceren met andere auto's, maar evengoed apps creëren die we kunnen inzetten in de strijd tegen een pandemie. Is 5G de toekomst? Experts zijn overtuigd van wel. De technologie kan enorme hoeveelheden data verwerken in ijltempo. En dat creëert letterlijk een wereld van mogelijkheden. 5G, AI, big data, cloud, all of these things will combine. And it's a good opportunity to ride that wave of change. Tegenstanders beweren dat 5G een gevaar vormt voor onze gezondheid. Die beide visies leiden tot verhitte discussies. De straling zou leiden tot onvruchtbaarheid of zou kankerverwekkend zijn. In hoeverre is het echt schadelijk? Wetenschappers onderzoeken al 30 jaar lang het effect van elektromagnetische stralingen en de invloed van de gsm op onze gezondheid. Op basis van een groot aantal onderzoeken is hun conclusie dat biedt nieuwe mogelijkheden en kan bijdragen tot de ontwikkeling van de kinderen. With virtual reality, it's all you. You can paint, draw, sketch, whatever you want in this literal virtual world. It's amazing. With this technology, students are able to create the same sort of concepts, transform perspective and space, but created in a 4D experiential world. So they're taking something that's traditional, but making it innovative and new and changing the way that they perceive their artworks. Virtual reality in de klas heeft veel voordelen. De les is interactiever, afwisselender, vaak een pak leuker. De leerstof blijft beter hangen bij de jongeren. En ook op andere plekken leren is mogelijk. We can take a student out of the university and put them in a location where they otherwise couldn't get access to. In that way we can teach things that would otherwise be impossible. This ability to create digital models and then allow them to be seen by people who are in different places is a kind of benefit that we'll get from a 5G environment that we couldn't have done before that. De slimme brillen breken ook door in de zorg. Chirurgen in opleiding oefenen steeds vaker op virtuele patiënten. En toch hebben de dokters in spe het gevoel dat ze echt in een operatiekwartier staan. The respiration to flow irregular. Just fiddle with it a little bit. There you go. Now hand it to the doctor. Aan de Newcastle Universiteit in Australië gebruiken de studenten vroedkunde de meest futuristische technologieën om de theorie in de praktijk te oefenen. Ze lopen stage niet in een echt, maar in een virtueel ziekenhuis. Toch doen ze ervaring op en leren ze hoe ze moeten reageren als de moeder of het kind in kritieke toestand is.
Sometimes when babies are born, they need assistance to breathe. Here in Australia, it's the most common neonatal emergency that we experience in midwifery. So we felt it was a really appropriate skill to try and teach through multiple different methods. Ook augmented reality doet meer en meer zijn intrede in de zorg. Via een tablet of smartphone kunnen studenten geneeskunde vanuit hun woonkamer patiënten verzorgen, geneesmiddelen toedienen of alarm slaan als iemands toestand plots achteruit gaat. So what we have here is a virtual and augmented patient that we place into a real scenario. So this could be used anywhere, so the students can take this home and place this patient in their own home and they get a really realistic scenario. Virtual reality is niet alleen interessant voor de arts, maar ook voor de patiënt zelf. 360-graden video's kunnen de pijn helpen bestrijden en het genezingsproces versnellen. In het revalidatiecentrum van Bilbao in Spanje gebruiken de dokters VR en robotica om patiënten te behandelen naast de klassieke therapieën. Ze dompelen de patiënt onder in een virtuele wereld. Bueno, eso es una historia que empezó hace, alrededor del año 2010 y que podría ser útil para desarrollar alguna herramienta que pudiera ayudar a este tipo de pacientes a mejorar su calidad de vida haciendo rehabilitación. Sometimes in rehabilitation you can kind of trick the brain into thinking something that's happening to help the body recover. But a lot of the equipment that's used in virtual reality ends up being very heavy. Het skelet wordt verbonden met software, waardoor de patiënt kan wandelen in een 3D-landschap. Vaak betekent revalidatie vele uren stappen op een loopband, wat saai is en dus lastig om vol te houden. Met virtual reality kunnen patiënten niet alleen opnieuw leren lopen, ook mensen met een hersenletsel bijvoorbeeld kunnen er hun brein mee trainen. La verdad es que como tecnología me parece innovadora. Es una cosa que la verdad pues te facilita mucho el poder moverte en un entorno virtual y el poder desarrollar cosas que en la vida real no puedes desarrollar pues, por tema de movilidad y demás. Sí, la verdad es que esta tecnología en concreto ayuda mucho porque te ayuda a una rehabilitación cognitiva, o sea, una rehabilitación del cerebro, de mantener en la cabeza ideas, objetos. With a 5G environment, the weight of the equipment gets lighter because you can now transmit a lot more data just through the phone that's in your pocket. And this makes the whole experience easier, more enjoyable for the patient who's trying to recover. Door gebruik te maken van 5G-technologie kunnen patiënten zelfs gewoon thuis revalideren. De dokter kan de patiënt dan van op afstand in de gaten houden. Bueno, hemos conseguido a través de los serious games y la realidad virtual poder individualizar el tratamiento, poner objetivos, medir y además de esa personalización a través de la tecnología hemos conseguido reproducir el éxito de las terapias que hacíamos de forma convencional a través de una forma mucho más atractiva y una nueva herramienta para abordar la rehabilitación. In een ziekenhuis in Barcelona gaan de dokters nog een stap verder. Ze doen aan telechirurgie dankzij 5G. Met andere woorden, ze opereren van op afstand. Dat kan bijvoorbeeld goed van pas komen in oorlogs- of rampgebieden. Eén dokter voert de operatie uit en een andere arts kan van op een andere locatie de instructies geven. Bueno, en el Mobile Congress lo que hicimos es hacer una cirugía, digamos, con telepresencia. O sea, lo que se hace es dirigir la cirugía desde una zona donde estaba a 7-8 kilómetros del hospital y entonces nosotros con la ayuda del 5G, sin retardo en las imágenes, lo que hacíamos es dirigir a los cirujanos que estaban operando. De arts kon de operatie in real-time en in hoge resolutie meevolgen op een scherm via een snelle 5G-dataverbinding. Daardoor kon hij met zijn collega communiceren en hem bijsturen, zonder enige vertraging.
Op die manier verliep de ingreep in 100% veilige omstandigheden. De chirurg op afstand kon de operatie dus leiden alsof hij zelf in het operatiekwartier stond. It's very clever. That 5G link creates less than 5 milliseconds delay in the network. So that means that the feedback happening is very close to absolute real time. Zo dadelijk in deel 2. 5G heeft onmiskenbare voordelen, maar wat zijn de gevaren? Imagine that I'm taking control of an autonomous car. Have you seen the movie Speed? It might happen in the following years. Someone can use it to make money. Een wanhopige... 5G, het supersnelle gsm-netwerk, is een echte gamechanger. Specialisten zeggen dat het onze manier van leven drastisch gaat veranderen. Via dit draadloze mobiele netwerk kan je razendsnel grote hoeveelheden data ontvangen en verzenden. De nieuwe technologie biedt voordelen op vele vlakken. Voor de gezondheidszorg, de amusementswereld, de filmindustrie. This is a completely new era for the business and it requires new technology. The biggest change 5G will make to the film and TV industry is on the production side. Voor Inborn Media, een Poolse onderneming die tv-programma's en films produceert, kan de uitrol van 5G niet snel genoeg gaan. We deliver TV series for big local and international broadcasters. Door de pandemie moeten de werknemers van de ene dag op de andere telewerken. Het hoofdkantoor lag er de afgelopen 2 jaar verlaten bij. Maar het productiehuis is toch blijven draaien. We must be reliable under all circumstances. That's why 5G technology, in our case, is very crucial and very important. Our editors now have to work from their homes and connect with the disk array that we have in our office via internet connection. They can work real time without any delays, so they can work in comfort. Remote work is not only security, but also convenience and savings. It's also more effective. I can confirm that because we already delivered the show in such conditions. Volgens Inborn Media is 5G de toekomst, omdat je beelden in hoge resolutie kan doorsturen en ook nog eens met een verbluffende snelheid. Het duurt maar enkele seconden, niet langer dan dat. Imagine also being able to send the video footage straight from the film set through the cloud to all editors, so they can start working a few seconds after it's recorded. Videobestanden in 4K zijn groot. Het duurt normaal een eeuwigheid om die door te sturen. Het leven van filmcrews zal flink veranderen wanneer ze zware bestanden van overal ter wereld kunnen verzenden via 5G. Let's talk about sport production in television. If BT Sport, for example, sends outside broadcast trucks to cover football, cricket, rugby, they send lots of staff. The staff have to stay in hotels. They send lots of equipment. When they use 5G, what they need is a cameraman who's got a 5G box on his camera. He can send high quality 4K images back to the studio production environment at home base, and the camera isn't tethered. So he's doing camera work wirelessly. This reduces the cost of producing quite considerably. I wouldn't have imagined that it could be possible. But this crazy time showed us the need for new technologies, new approach, and the need for 5G. Ook voor de moderne architect die ontwerpen maakt in virtual reality betekent 5G een grote stap vooruit. Met een VR-bril kan je een gebouw bezoeken nog voor de eerste steen is gelegd. Straffer nog, je kan zelfs dingen aanraken. Dat maakt de virtuele realiteit nog echter. Y una de las ventajas fundamentales que nos proporcionaría la tecnología 5G consiste en que actualmente para poder dibujar
los gráficos en realidad virtual, necesitamos de unos equipos muy potentes que el usuario debe llevar en la espalda. Son unas mochilas que se llevan en la espalda. Con la tecnología 5G podríamos prescindir de esos equipamientos, realizar los gráficos en servidores externos y enviar la información previamente calculada en formato de vídeo de forma inalámbrica. Met 5G heb je uiteindelijk niet meer nodig dan een smartphone en een VR-bril om de fabriek vooraf te bezichtigen. Er zijn ook nog heel andere toepassingen mogelijk. In de auto-industrie bijvoorbeeld. Als je een auto wil kopen, dan zal je hem in 3D kunnen bekijken voor je hem bestelt. Je zal je droomauto van alle kanten kunnen bewonderen in een virtuele showroom. .5G zal ook de weg vrijmaken voor smart cities, de stadsmodellen van de toekomst. Veel van onze steden zijn overbevolkt en dat probleem zal de komende jaren alleen maar groter worden. Door de bevolkingsgroei schieten nu al slimme steden uit de grond. The biggest change to life in cities is going to be a rapid increase in population. Between about 2015 and 2050, the world's population will go from 7 to 9 billion. And at that time, the numbers of people living in cities will grow from something like 50-55% of people worldwide to something like 70 to 75% of people worldwide. And we already experience trouble with traffic jams, with congestion, with pollution. So we need to use technology to build the quality of life in a city as much as we possibly can. Bristol is een grote stad met meer dan 400.000 inwoners aan de westkust van Engeland. Het is een van de eerste smart cities ter wereld. So what we did in Bristol is we used ducting that was already in the city, trenches around the city, and we put fibre in the trenches and an experimental 5G radio across the centre of town, along the harbour side and in the Millennium Square. And then we put an Internet of Things mesh across the city. So we then began to experiment. How could we use this new technology to improve people's lives? Could we provide better healthcare at home? Could we do driverless cars? Could we sense air quality more effectively? Then we didn't just do it to people, we also did it with them. De hele opzet van smart cities, de stad veiliger, leefbaarder en slimmer maken met behulp van sensoren en camera's. So first of all, 5G gives us a lot of tools that we need to measure things. All sorts of things, temperature, pollution, changes. It allows us to create sensors environments around the whole world. Then we can create dynamic systems. So if the air pollution goes up in a certain city in a certain day, say, right, we're going to put a car charge on any cars going into the city that day. We're going to change it dynamically. Or any other kind of dynamic change like that. Bij slimme steden gaat het over veel meer dan milieu en mobiliteit. Met de 5e generatie draadloze netwerken kunnen steden ook een pak veiliger worden. Public safety is a big issue in cities. We have a smart control center in Bristol where all sorts of different information comes in, both for the city, the local government, and for the police. And they get to use some of that infrastructure. An example in Bristol is we have a big festival here, 400,000 people go, and we have a big harbour and someone fell in. And that was seen on the sensing technology that was used on the network. What you see is patterns where something is normal, then you see an exceptional event, like someone falling in a river. So then it sends an alert to say something exceptional has happened. What is it? And it alerts at the control room. So people were able to fish him out of the river. And they wouldn't have seen it without the technology. 5G kan de openbare veiligheid verbeteren en de wereld behoeden voor dreigend gevaar. In Seoul gebruikte de overheid mobiele technologie in de strijd tegen COVID-19. Dankzij zijn technologische aanpak kreeg Zuid-Korea beter grip op het coronavirus.
금년 1월 20일 날 코로나19 첫 환자가 우리 한국에서 발생을 했습니다. 이 자가격리자를 좀 더 효율적으로 관리를 해야만 이 코로나19를 잡을 수 있다는 판단을 했습니다. 그래서 자가격리 애플리케이션을 만들게 됐습니다. 자가격리 앱은 두 가지 중요한 기능이 있는데, 하나는 그 자가격리자가 그 스마트폰을 활용을 해서 하루에 2번 그 코로나19 관련한 증상이 있다라는 게 보고가 되면 바로 그에 상응하는 조치를 하게 됩니다. 병원으로 이송을 한다든지 하는 조치를 하게 되고요. 또 하나 이제 중요한 기능은 자가격리 장소를 이탈하게 되면 그 이탈했다라는 경보음이 갑니다. 그래서 자가격리자가 이탈하지 못하도록 하는 기능이 있습니다. 일상을 재워나 관리하는 게 아니고 그 자가격리지를 이탈하지 못하도록 하는 것까지만, 그 일상을 이제 감시하고 관리해서는 안 되죠. Om de verspreiding van het virus tegen te gaan heeft Zuid-Korea aan de hand van data geprobeerd om besmette mensen en infectiehaarden op te sporen. De overheid gebruikte hiervoor GPS-tracking en analyseerde ook bewakingsbeelden. De keerzijde: al die sensoren en camera's houden je voortdurend in de gaten. Hoe zit het met de privacy in die smart cities van de toekomst? En de technologie kent uiteraard ook gevaren. Een Russische hacker wil het er wel over hebben, maar anoniem. The future is always a beautiful concept, and we all want to live in better lives. But there always were and will be people who want to live better life than others. Not necessarily in a legal or morally acceptable way. The discipline of crime science considers the internet to be a new battlefield or a battleground where two sides of the struggle, the criminals or terrorists or rogue governments on one side and law enforcement and intelligence agencies on the other, compete or fight for domination. In the past, the highest valued companies in the world were oil companies. Now it is data. And 5G means much more data, and this means a gold mine, and of course for hackers. Het nieuwe mobiele netwerk blijkt kwetsbaar voor aanvallen van hackers. Een degelijke cyberbeveiliging is cruciaal voor de toekomst van 5G. Modern technologies were not originally designed to create harm or to hurt people. They were designed for the benefit of the general population or the society. But as it always happens with every kind of a tool, somebody sooner or later will design a new application for technology. For example, I could download gigantic confidential files, disconnect and disappear, hiding behind the network of proxies. I could do that in a seconds. Criminelen kunnen door de komst van de nieuwe technologieën hun werkterrein steeds meer verleggen. Zelfrijdende auto's, slimme steden en the Internet of Things zijn nieuwe paden die de cybercriminelen zullen verkennen. Maar ook de politie doet dat natuurlijk. In recent times, crime has been moving beyond the traditional notion of cybercrime. And it's moving to a territory when the effects of using the cyber tools are happening in real life. Imagine that I'm taking control of an autonomous car. Have you seen the movie Speed? That might happen in the following years. Someone can use it to make money. Someone can do something like that just for fun. И таких до хрена. 자, 지금부터 산업통상자원부가 주최하고 지능형 자동차 부품 진흥원이 주관하는 2020 대학생 자율주행 경진대회를 시작하겠습니다. In Zuid-Korea zijn studenten de zelfrijdende auto volop aan het testen.
In de stad Daegu gebruiken ze 5G om de auto's van de toekomst te ontwikkelen. 5G나 LTE 등이 활발하게 더 기술이 개발이 되면 통신 대역폭이 훨씬 크기 때문에 더 많은 다양한 서비스들을 제공할 수 있을 것으로 보고 있습니다. De zelfrijdende auto steekt vol technologische snufjes en slimme sensoren. Vehicle to Everything, afgekort V2X, stelt auto's in staat met elkaar en hun omgeving te communiceren. Op die manier kan de auto voetgangers, maar evengoed verkeersstromen detecteren. Met als gevolg minder ongevallen en minder files. De bestuurder kan ondertussen rustig achteroverleunen en een boekje lezen. 자율주행 기술에 대해서는 차량 통신이 가장 중요하고요. 그 중에서도 지금 현재 나와 있는 5G 기술을 통해서 실제 차량에서 올라올 수 있는 많은 양의 데이터들을 전송을 할 수가 있고 이걸 바탕으로 더욱더 안전한 자율주행 차량을 개발할 수 있습니다. 네, 이번 대회는 산업통상자원부에서 주최를 하는 대학생 자율주행 경진대회고요. 본 대회는 실도로 기반으로 해서 실제 차량 통신하고 비정령 구역이라든지 돌발 상황까지 포함된 미션이 들어가 있는 학생들의 이제 자율주행 기술을 겨룰 수 있는 대회입니다. Om dat allemaal mogelijk te maken zijn telecomproviders wereldwijd met man en macht het 5G-netwerk aan het uitrollen. We live in a world which is increasingly reliant on the digital services, while the telecom operators' infrastructure must keep in step with these developments. During the first stage of 5G network rollout, one would have to install a device of the size of home Wi-Fi router on the same mast as the 4G transceivers. Om 5G-signalen te kunnen doorgeven zijn er op termijn meer antennes nodig dan bij 4G. Die zullen niet alleen hoog in masten worden geplaatst, maar ook op plekken waar het mobiele netwerk veel gebruikt wordt, zoals verlichtingspalen of bushokjes. Met de komst van het 5G-netwerk zal er in het straatbeeld een wildgroei van antennes zijn. Technologia 5G zakłada pracę na wyższych częstotliwościach niż technologie poprzednie 2, 3, 4G, a prawa fizyki stanowią, że te wyższe częstotliwości mają mniejszy zasięg. Stąd siatka nadajników, które w technologii 5G muszą być zamontowane, musi być dużo większa. Al die antennes zijn nodig voor een performant netwerk. Maar 5G is meer dan alleen maar een snelle internetverbinding. Het is een baanbrekende technologie die een grote impact zal hebben op onze samenleving. Zelfrijdende auto's, e-health en virtual reality zijn geen verre futuristische fantasieën. Some device at the end, which today was just your phone, tomorrow can be a car, it can be a football stadium, it can be almost anything you want. And it can say, I want the network to give me more connectivity, to give me more computing capability, and the network can respond on demand to the request of the device or devices at the edge. So you start to deliver what you call a heterogeneous network and computing environment virtually, which is changing and fluid and moving all the time. And that's a transformation from the world of today, where what you get is what you get, and if you want to change it, you've got to get a man out to fix some piece of hardware. And that's the big shift, that we're moving from a fixed way of doing things to a fluid and endlessly changing way of organizing networks and virtualized computing as well. De Europese Rekenkamer zegt dat België de Europese doelstellingen op vlak van 5G wellicht niet zal halen tegen 2025. De kans dat alle steden tegen dan 5G hebben is klein. Die technologie is economisch belangrijk en daarom gebruiken ze het nu al in de haven van Antwerpen. Onder meer om containers te tracken en de veiligheid te verhogen. Dank dat u keek. Graag tot volgende week.